Het leek ons echt een mythisch idee om de brandersfeesten op te luisteren met een kolengestookt vuur en op deze heel ambachtelijke wijze jenever te produceren. Er wordt hier traditioneel gestookte moutwijnjenever gemaakt. Ja, dat maar liefst 1 jaar op vat gelagerd wordt alvorens het afgevuld wordt. Het hele proces gebeurt handmatig en dankzij de noeste arbeid van de meesterknecht en zijn assistenten ontstaat er een mooi product. U heeft toch zeker wel in de jaren 40, 50 grote problemen ondervonden? Ja, zeker. Het waren moeilijke tijden voor ons. De illegale stokerijen rijsten de pan uit. Er was geen houden meer aan, maar dankzij goed en vakkundig optreden van de Nederlandse overheid is het toch allemaal nog goed gekomen in Schiedam. Ik heb gehoord dat er in 40-45 soep werd gekookt voor de manschappen die hier gestationeerd werden. Geheel juist, ja. En wat ik ook gehoord heb is dat in 1940 tot 45 er hier een oorlog woedde. Hetgeen vele mensenlevens gekost heeft en wat ook een groot probleem was in Schiedam, dat de grondstoffen voor de traditionele moutwijnjenever niet meer voorradig waren. Maar ook dat hebben wij weten te overwinnen en nu staan wij hier in 2005 toch nog jenever te stoken. Ik vind het heel bijzonder vandaag. Het is roken gezond. Jawel, roken en drinken is zeer gezond en ik adviseer een ieder om een pijpje te stoppen en een glas moutwijn jenever te nuttigen. Niet alleen 's avonds, maar ook tussen de middag en 's morgens is dat een hele goede gewoonte die ik iedereen van harte kan aanbevelen. U zult vast wel veel te doen hebben. Ja, ik zit geen moment stil. Niet alleen het stoken van de moutwijn is een fikse klus, maar denk ook eens aan de beslagbakken die gevuld moeten worden en ook weer geledigd. En daar houdt het niet bij op. Na het ledigen vindt de reiniging plaats. Nou, dat is een karwei hoor. En over roken gesproken, u stookt nog met kolen. Ja, zeker met kolen, want een goed gestookt kolenvuur geeft toch een extra dimensie aan dit fantastisch authentieke product. En zeker in deze ambiance, zo aan de Lange Haven, in zo'n mooi karakteristiek pand, geeft dat toch wel een extra dimensie, dacht ik zo. Maar de problemen zijn toch nog niet helemaal de wereld uit, want de eisen ten aanzien van het stoken met kolen worden steeds strenger, meneer. Steeds strenger. Het wordt ons nogthans onmogelijk gemaakt om nog een traditionele moutwijnjenever te produceren in dit fantastische pand. En het zou toch jammer zijn als wij moeten overgaan op het stoken van een traditionele moutwijnjenever met een gasvuur of nog erger, een stoomgestookte ketel. Nou, daar wil ik toch niet aan denken. In Vlaardingen hebben ze bier- en haringfeesten. Daar moet u toch nogthans niets van weten, hè? Nee, bier. Bah, dat is voor het grauw op straat. En haring, dat is voor de boes. Dus ik raad iedereen aan om Vlaardingen links te laten liggen. En nogthans naar Schiedam te komen om een geheel traditioneel gestookte moutwijn jenever te komen nuttigen. Want er gaat toch niks boven zo'n traditioneel gestookt product die met liefde en gevoel voor ambacht geproduceerd is, al hier. Ik dank u wel. De Belgen zijn toch uw vrienden, hè? Dat kan ik toch wel horen? Jazeker, de Belgen zijn onze vrienden. Niet alleen in Nederland wordt moutwijn jenever gestookt, maar ook in België en met name in Hasselt. Daar vindt ook nog het traditionele stookproces plaats en Hasselt is daarom naast Schiedam een andere belangrijke jeneverstad. We wensen u veel succes met uw werkzaamheden hier in Holland. Dat gaat wel goed komen, meneer. Goedemiddag. Niemand die op je bed ooit een cent op je zet, als je piekert om wat kan gebeuren. En gaat het vandaag je nog slecht, morgen komt het terecht. Je moet in jezelf het meest vertrouwen. Graaf niet in je verdriet,
ach dat helpt je toch niet. Steen voor steen moet je aan je eigen toekomst bouwen. Morgen gaat het beter, beter, beter. Morgen kijk je iedereen weer glunderlachend aan. Morgen gaat het beter, beter, beter. Morgen zullen zorgen van vandaag niet meer bestaan. Morgen zijn de spoken van het heden. Weggevaard behoren tot verleden. Morgen gaat het beter, beter, beter. Morgen zal weer alles van een leien dakje gaan.